Het is Koningsdag, hè? Ja, dan past het er perfect bij. Ja, of net? Ja. Ja, maar wel een beetje feestje voor mij, nou. Ja, je had de tompoezen in de Ja, Erensje. dacht ik ook. Prachtig. Ik denk oranje tompoes jerk bij Koningsdag. Dus betekent het dan echt dat jou net een lintje wegen je zoen? Nou, daar ga ik net verder op in. Oh. Nee, ik vind een lintje prima, maar dat moet iedereen voor hemzelf weten. Zou u een lintje weigeren? Nee, dat zou ik niet doen. Want een lintje wordt toch vaak gegeven uit een goed hart en een goed doel. En nou ja, dat vind ik dan, dat moet je gewoon respecteren en steunen. Bent u een beetje koningsgezind dan dus? Ja, ik vind wel dat ze het goed doen. Ze doen hun best en ja. Zoen jou een lintje wegen je? Nee. Nee, waarom net? Omdat het mensen die het meestal lintje te hebben willen, om die net voor de holle te stitten. Ik mag graag van het oranje gebeuren genieten, ja zeker. Ja. En dan nou met de tompoesen en zo? Die zijn ook lekker, ja zeker. Dat hoort er ook bij, traditie, ja zeker. Nou, Johan, nog geen speltjes, zeg ik. Nee, dat heb ik ook denk ik nog niet verdiend. Daarvoor moet ik misschien nog wat meer gaan doen. Maar ere wie ere toekomt en de mensen die ze verdienen, die hebben zich vaak goed ingezet als vrijwilliger vaak voor heel veel bijzondere dingen. Dus dat op zo'n dag als vandaag, eigenlijk gisteren al, die mensen in het zonnetje worden gezet. Ja, helemaal goed. Het is schande voor de mensen die dat onvreken en heel soort moeite voor doen, om jou dat lintje te krijgen. Aan de andere kant, ja, soms mij dat ik even inschatten als je het onvreken van wil die jongen het wel hebben. En dat hij ja, dat is ik even, waarschijnlijk is dat in het voortraject net helemaal optimaal was. Dus ja, dat gebeurt dan. En dat is jammer, vooral voor de mensen die het een lintje krijgen, dat ik onvurdigen heb. En dat ja, eigenlijk een beetje een skater hangt, dat ik wat onderstek aan had. Nee, want dat hoeft voor mij ook net. Als mijn gezin me waardeert, dat vind ik ook mooi genoeg. En wat vind je van de persoon die het een wegeren had? Respect, dat hij dat doet. Dat hij dat publiekelijk zijn had? Ja, dat vind ik heel knap van hem. Ik denk de meesten doen dat net. Hier in jou ook een beetje een soort van plaatsvervangende schaamte, Juste? Nee, dat net meer verrast. Maar ik zeg het wel onder het gezicht van de Haan. En ik denk van het zo was weet ik. En dus ik probeer dat dan een beetje op een goede manier met elkaar uit te wikkelen, zodat ik net slimmer word dan het is. Het komt net zo vaak voor, hè? Dit is voor jou ook de eerste keer? Dit vier voor mij de eerste keer. Alleen ja, voor de volgende keer zullen we echt bij de ondervrager echt wel even nog een keer extra goed checken. Van weet je zeker dat ik hier hebben we wel van geleerd. Wat had je mooie lintjes? Ja, die heb ik allemaal eerlijk verdiend in de loop der jaren. En wat vind je ervan dat mensen lintjes wegeren? Ja, dat is ieder zo goed recht. Maar ik denk als je wat goeds voor de samenleving hebt gedaan, dan verdien je soms wel een lintje. Ja, niet iedereen stelt de prijs op en dat is ook goed. En toch, Maxima? Ja, dat is prachtig. Ja, ieder zo zijn dingen. Hè? Zo is het. En dat vinden wij als Koningshuis prima. Het is mooi om je eigen mening, dat jij dat kunt doen en dan is alles goed.